Welkom op ons kanaal waar we vandaag drie draadloze oordopjes gaan reviewen. In de snel evoluerende wereld van draadloze oordopjes zijn er talloze opties om uit te kiezen. Vandaag richten we ons op drie toonaangevende modellen die de markt domineren: de Sony WF-1000XM4, Apple AirPods Pro, tweede generatie en Bose Quiet Comfort Earbuds. We zullen elk model grondig onderzoeken, waarbij we de technologie, het ontwerp, de gebruikservaring en nog veel meer bespreken. Het eerste model wat we behandelen is de Sony WF-1000XM4, een indrukwekkend paar oordopjes dat bekend staat om zijn superieure ruisonderdrukking. Met een batterijduur tot 24 uur met het oplaadetui zijn ze perfect voor langdurig gebruik. Ze zijn geoptimaliseerd voor Alexa en Google Assistant en bieden een betrouwbare Bluetooth-verbinding. De oordopjes hebben een strak en modern ontwerp en zijn verkrijgbaar in een stijlvolle witte kleur. Hoewel ze er geweldig uitzien, kunnen sommige gebruikers ze oncomfortabel vinden bij langdurig gebruik. De geluidskwaliteit, met diepe bassen en heldere hoge tonen, is uitstekend te noemen. De ruisonderdrukking is een van de beste in de branche, waardoor u zich volledig kunt onderdompelen in uw muziek. Met de extra functies, zoals aanpasbare touchbediening en de waterbestendigheid, zijn deze oordopjes zowel handig als duurzaam. Kijk voor meer informatie over de Sony WF-1000XM4 op de link onder deze video. Dan nu de Apple AirPods Pro 2. De Apple AirPods Pro 2 zijn nu dus in de tweede generatie. Ze zijn een absolute favoriet onder Apple-gebruikers. Ze bieden actieve ruisonderdrukking en een comfortabele pasvorm, waardoor ze ideaal zijn voor dagelijks gebruik. Met een slank en minimalistisch ontwerp passen deze oordopjes qua ontwerp en comfort perfect in de Apple-esthetiek. Ze zijn licht en comfortabel, zelfs bij langdurig gebruik. De geluidskwaliteit is ook van deze oordopjes uitstekend, met een goede balans tussen bassen en hoge tonen. De actieve ruisonderdrukking werkt goed, hoewel het misschien niet zo effectief is als sommige concurrenten. De naadloze integratie met Apple-producten maakt deze oordopjes bijzonder aantrekkelijk voor Apple-gebruikers. Ze bieden ook ruimtelijke audio voor een meeslepende luisterervaring. Kijk voor meer informatie over de Apple AirPods Pro 2 op de link onder deze video. De laatste oordopjes die we bespreken zijn de Quiet Comfort Earbuds. Bose staat vanzelfsprekend bekend om zijn geluidskwaliteit en de Quiet Comfort Earbuds zijn daarop geen uitzondering. Met gepersonaliseerde ruisonderdrukking en geluidsinstellingen bieden deze oordopjes een premium luisterervaring. Hoewel ze wat groter en zwaarder kunnen zijn, bieden deze oordopjes een robuust en stijlvol ontwerp. Ze zijn comfortabel en blijven goed zitten, zelfs tijdens intensieve activiteiten. De geluidskwaliteit is uitmuntend, met rijke bassen en kristalheldere hoge tonen. De gepersonaliseerde ruisonderdrukking is een unieke functie die u in staat stelt uw luisterervaring naar uw persoonlijke behoefte aan te passen. Met de extra functies van deze oordopjes, zoals een intuïtieve touchbediening en een lange batterijduur, zijn deze oordopjes perfect voor de veeleisende luisteraar. Kijk voor meer informatie over de Quiet Comfort Earbuds op de link onder deze video. Tot slot de eindconclusie. De keuze tussen deze drie oordopjes hangt af van uw persoonlijke voorkeuren en behoeften. Voor de beste ruisonderdrukking en een stijlvol ontwerp is de Sony WF-1000XM4 een uitstekende keuze. Als u een Apple-gebruiker bent, bieden de AirPods Pro een naadloze en comfortabele ervaring. Voor degenen die bereid zijn te investeren in topkwaliteit geluid, zijn de Bose Quiet Comfort Earbuds de beste keuze. Dank u wel voor het kijken en vergeet niet u te abonneren op ons kanaal en op de thumbs-up button te drukken. Tot de volgende keer!